Wie jarenlang een van de meest besprutste plannen in Noord-Est-Friesland, Holwert on Zee. Een ambitieus plan dat Holwert weer verbinden moest met de Waadzee en tegelijk zorg je zo voor meer recreatie, toerisme en leverens in het dorp. Nou is er definitief een eindkomen om dat plan. Holwert on Zee gaat net terug, maar wel lukt de provincie nog 13 miljoen uit voor de regio. Daarvan is 6 miljoen euro bedoeld voor Holwert en de directe omjouwing, voor projecten die het uit vier bebinnen en die bijdragen kunnen onder de toekomst van het dorp. Wat budget dat voor Holwert? Welke kansen is er nou en hoe moet die 6 miljoen euro inzet worden? Bij ons in de studio zit voorzitter van Dorpsbelang Jurien van der Meer. Welkom. En bedankt voor jouw komst. Wat leuk dat jullie binnen. Het is een spannende tijd, denk ik, van jou, of net? Ja, vooral de laatste weken. De spanning zit vaak in, hoe komt het nou verder? Ja. We hebben, zoals je zelf eens zei, een iconisch project. En ik zei het want 13 jaar is dat start. Holwert on Zee. Een prachtig project met een doorbraak in de dik. Later is dat wat veroren in de zin van dat we Holwert on Zee 2.0 kunnen hebben. Dat we een binnenmeer en alles realiseren willen. En we zeggen oorlog Lierlien al dat de gemeente, die luts feitelijk de stekker er al uit. We kregen net in de steden het net vorm kwam dat de steden erachter staan gingen. En ja, dan moet je op een gegeven moment ook nadenken. En zei ze van, oké, wat nou verder? Hoe nou verder? En toen hebben we samen met de stichting hebben we een dorpsvisie opgesteld. En Dwarsbelang is er voor een laten staan gingen. En die visie die houdt in dat wij inzetten willen op stuk leefbaarheid. En dat realiseren willen feitelijk via wijnen. Ja. Dus dat is een pijler. Via recreatie, dat is de orenpijler. En via dwarsomheid, dat is ook zo'n pijler. En de mijn kwam er is dat een soort paraplu binnen die hele visie. En die wil uitvoeren. En ja, daar is deel van horen. Ja. Ja, en dat wie er eerst nog net. Want daar lag ook nog een rechtszaak. Ja. En toen hebben we het erop ontrund. Ik in oorlees met de bestuurders van jongens, kun je er nou net uitkomen? En uiteindelijk is het zo via slagen dat de bestuurders, de bestuurders van de stichting Holwert on Zee om tafel zitten gaan binnen en we binnen eruit kwam. En dat houdt in dat de rechtszaak aan de kant is en dat de stichting onjong had dat zij ophouden mij de stichting. En dat de Dwarsbelang nog verder gaat om de plannen die te lezen te realiseren. En dan is eigenlijk dus 3 juni misschien een nieuw beginpunt. Want 3 juni waar dat presenteren, toch? Ja, dat is een passe moment. Ja. Ik terug de provincie, de gedeputeerde Siebe Knol. En ik Maaike Prins als wethouder van de gemeente. En de stichting en ondergetekende. Ja. En samen hebben we zijn van oké, dit is het moment dat we laten de dingen achter ons. We moeten vooruit. In september willen we nog een keer met dwarp om tafel om te zeggen van we zijn 13 hier begonnen. We willen uitlezen Jan en van hoe is hier een oord tot stand kwam en waar staan we nou. En dan maken we verder. En als we dan daarna maar verder, er is nog 6 miljoen beschikbaar. Ja. Is dat het yield nou, wordt er nou een nieuwe stichting opricht? Of bloot Dwarsbelang, beheerder van dat yield? Is dat yield er al? Hoe zit dat in? Dat is een hele mooie niet. Bij meerdere vragen. Ik boek dat al precies wist en dat kan ik je net vertellen. Nee, er is een intentie en de gedeputeerde had zich uitgeprutst van 6 miljoen. Dat leidt voor Holwert. Zo'n miljoen, dat leidt voor de ANO-gemeenten, de 4 ANO-gemeenten. Ja. Dat wordt oors, ook in deze regio verdeeld. En voor die 6 miljoen zitten wij onderlaten om projecten in Holwert te realiseren. En hoe dat nou precies straks komt, het schiet net op meer rekening, dat kan ik je wel vertellen. Jammer. Nee, ik wil het echt niet op meer rekening. Ja, ik zie al dat er meer gegadigden binnen, maar dat is net de bedoeling. Nee. Wij zeggen van, we moeten straks er komt een plan en daar zit in waar wordt het yield start. Waar is de beheerder van het yield? Ja. Wij willen graag wel de vinger aan de pols houden. Dwarsbelang schieten voor onder lotte. We willen graag zelf de regie opvoeren. Ja. Dus, en dan hebben we een aantal dingen dat we al in gang zetten hebben. We hebben al een conceptplan maken voor het recreatieve deel. Om de hele, de Holverterhaven. En dat is net de waterkant. Maar dat is dan de haven bij de Holverterveert. Die leidt er nou naar wat vertutten is hinnen.
En daar worden we mee aan de slag. Daar worden we zodanig dat we boordjes komen kennen. De diepte van de Holverterveert is er wel. Alleen het is dichtgroeid. Dus er moet wel meer machine doorheen. Maar baggeren wel. En dat moet, baggeren meer meen, zeggen ze dan. Ja. Maar de schroeven die draaien vast in het Alles wat er groeit. In alles wat er groeit vanzelf. En dan moet ik in uw eigen wat huisvesting komen. Hoeskes misschien. De poortjes moet weer een goed plakken. De haven zelf als terrein moet ompakt worden. Nou, camperplakken. In die zin waar we dat proberen. Daarnaast leidt het Staatsbosbeheerbosje. Ja. Prachtige gebieden om dat erbij te beloeken. Dus daar maken we nog maar aan de slag met Staatsbosbeheer. En daarachter leidt het ijsbaanterrein. Ja, want die ijsbaan, dat wordt neemt tijdens die persconferentie. Ja. Want die wil je hem graag verplaatsen. Die ijsbaan die wil we graag verplaatsen. Feitelijk had er twee redenen. De eerste reden is eigenlijk de verkeersveiligheid. We zien die dik, de rondweg van Holwert, zien we steeds drukker worden. Steeds groter verkeer, meer verkeer. En ik heb ooit een keer zijn in de ledenvergadering van de ijsbaanvereniging, waar net in dank aan van ik hoop dat er nooit weer ijs komt. Want ik vind dat echt wel een gevaarlijk hoekje daar. Ja. En ik hoop echt voor de ijsbaanvereniging dat er weer ijs komt. Maar dat wie de reden dat ik zei van, daar moeten we wat maar een kwam erom doen. En wat er gebeurt, wij denken, door het verplakken van de ijsbaan naar het MFA-terrein, dus het multifunctioneel centrum. Daar hebben we nog ruimte, daar had de gemeente wat ruimte, had de squallen nog wat ruimte. Dan kunnen we de verbinding maken met alle sportfaciliteiten die bij het MWA lezen. Ja. En tegelijkertijd hebben we alle jeugd feitelijk op hetzelfde plak. Ja. En dan is dat een multifunctionele baan. Die is juist ongeveer in grauw lezen. En dan haast een soort asfaltbaan die lijst onder water. Per centimeter water erop. En dan kun je rijden. Ja. En Sint-Wurg, de jeugd die riet me nauwelijks meer. Want er is haast geen winter meer. En die ijsbaan, als die dan een keer hier komt. Dan haast hij in 2 dagen. En dan mag het blied wezen. Ja. Ik doe het hier weer. Dus in die zin proberen we dat op die manier aan te pakken. En dan lezen we een paar projecten zoals de Ploos van Amstelskwallen. Dat gebouw dat willen we echt omturnen naar een soort Hof van Holvert. Ja. We hebben jong en oud, ik wijken. Want we hadden altijd door de jeugd maar blijven. Maar ik zou wijzen. Maar de ouderen moet ik blijven. Want die maakt de oorzaak. Als er straks wat gebeurt, maakt die altijd naar een plak. Maakt ik een plak, absoluut. En mochten er nog mensen niet horen wijs die het een idee hebben, kunnen die zich melden bij Dwarsbelang? Maar ze even wachten tot het september is, dat er bij inkomstwest is het? Melden kan altijd. Ja. En we hebben denk ik straks ook alle hulp nodig van de inwoners van Holvert. Ja. Dat we dat helder houden. Want als Dwarsbelang, we zijn een bestuur van 4 man. Ja, die kennen het alleen nog alles. Nee. Dat is, dat weten we wel. We kunnen bestuurlijk een beeld in gang zetten. Maar er moet haast net een schep in de groen en dan moet er ook meer van komen. En dan moet er, ja, zeker. Heel erg bedankt voor de toelichting op dit onderwerp. Heel veel succes, Ek. En bedankt, Dwarsbelang, wat je hem organiseren al je dien om dit voor elkaar te krijgen natuurlijk. En treien jullie een nieuwe start en alles voor het dorp. Dank u wel.